yesterday. Now's the time for us to say Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then of a world where every neighbor is a friend. Happy New Year, Happy New Year. May we all have our homes, our will to try. If we don't, we might as well lay down and die. You and I. Sometimes I see how the brave new world arrives, and I see how it thrives in the ashes of our lives. Oh yes, man is a fool, and he thinks he'll be okay, dragging on, freedom play, never knowing he's astray, keeps on going anyway. Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then of a world where every neighbor is a friend. Happy New Year, Happy New Year. May we all have our homes, our will to try. If we don't, we might as well lay down and die. You and I. Nou, daar zit ik dan. Ik ben 98 jaar en ik kom waarom op mijn bennetijd. Ik moest naar school en ik ging met Thomas en Matten. Dat waren de broertjes, de oudere broertjes van mij. En ik kwam bij juffrouw de Vries op school. Nou, en daar had ik een eerke bij juffrouw was, maar ik kon net verklassen, want ik kon het net begrijpen wat juffrouw uit bijbracht. Dus ik bleef een eer bij juffrouw langer zitten. En toen verklaste ik naar de tweede klasse bij meester Brouwer. Dat was wel een aardige meester, maar die heet druk, want die heeft een 40 ben in de klasse. Dus die het net zo goed leren kon, die bleef een beetje achter en daar wie ik bij. In de tweede klasse leerde mij ook naar meester Hulshoff. En dat was in de vierde en de vijfde klasse. Maar meester Hulshoff, die stuurde net aan die ben die net mij komen kon. Dat ik bleef in de vierde klasse ik was zitten. En toen had er mij voor klasse litten naar de vijfde klasse. Maar ik kwam in een hoek van de kachel te zitten, niet ook in de kachel. En doordat het koud was, toen zei meester Hulshoff, zei mij, nou je moet maar wat bij de kachel oppassen dat dat turf genoeg in zit. En anders haal je met de korf, maar uit het turfhok haal je dan maar turven weg en dan vier je daar maar een stuk of 3 turven bij in de kachel. En zo was mijn leven op school. Nou, en toen kwam er iemand bij mijn vader en die had gezegd dat ik kon bij Jan Klaringa op een dorpsmuziek komen. En daar ben ik ook geweest voor 3 gulden en ik moest per week. Ik heb mezelf wat bijgeschoold zodat ik me tot nu toe goed doorheen heb geslagen. Vroeger hebben we het vaak arm en moeilijk gehad. Nu hebben we de coronaziekte, maar dat is nou niets vergeleken met vroeger hoor.
Dus klagen doe ik niet. Het leven komt zoals het komt. Ik wens en iedereen een gelukkig nieuwjaar zonder corona.